ik ben Tara van der Vlis, studeerstp-student alweer. En ik stap zojuist de deur uit om naar de school te gaan. En ik zou je graag even willen meenemen om te laten zien waar onze prachtige opleiding TP zich bevindt. En een leuke hotspot mag gaan laten zien, want na 4 jaar weet ik die inmiddels al wel. Dus blijf kijken. Zo, ik heb zojuist de bus gepakt. Heijendaal, lijn 10. Vanaf het station, super makkelijk, want dan kom je bij de laatste stop, dus je moet even blijven zitten, bij ons mooie gebouw uit op de Kapitelweg 33. Ik neem jullie graag even mee naar ons stekje eigenlijk. Nou, we zijn hier in de hoofdingang. Helaas moeten we nu natuurlijk mondkapjes dragen. We komen hier meteen binnen en je ziet meteen de receptie hier zo zitten. En daarnaast zit meteen de STUCA, dat is de studentenkamer waar alle studieverenigingen van de HAN eigenlijk een werkplek hebben, dus waar je ze altijd kan opzoeken. We zijn dus vanuit de hoofdingang al richting de D-vleugel gelopen en dan kom je dus langs dit winkeltje. En dat is vet leuk, want daar kan je post sturen naar binnen en buitenland. Je kan kaarten kopen, je kan boeken kopen, je kan schriften kopen, je readers die je wellicht nodig hebt, ook lekkers. Dus onthoud dit plekje, je kan er van alles vinden. En daarnaast zie je ook meteen leuke ruimtes waar je kan zitten om te studeren, om te lunchen, relaxen, noem maar op. Dus onthoud dat. De D3-vleugel, waar onze TP-lokalen in deze gang zitten. Je had het misschien al gezien, maar ik had een liefdallig assistent mee en dat is Bram. Stel je even voor. Ik ben Bram, ik ben 25 en ik ben vijfdejaars TP-student. Ik hoop dit jaar klaar te zijn. En dit is ons lokaal. Yes, gewoon hele basic lokalen en leuk. Die wanden die je daar achter ziet, die kunnen open, zodat je met grotere groepen kan werken, maar ook weer in kleinere groepen. Dus hier zitten de lokalen van TP. En tegenover deze lokalen zitten, ga ik even goed laten zien, allemaal hokjes om ook te werken. Dat kan je reserveren, je kan er ook gaan zitten. Zodat je ook even je momentje kan pakken om even goed te studeren. We pakken nu de trappen weer helemaal naar beneden en dan komen we weer uit tegenover het winkeltje. Oké, we zijn dus weer terug bij de hoofdingang. En als we dan precies rechtdoor lopen, komen we ook op een hele leuke plek. Namelijk, hoi Bram, de saloon. En die is nu volgens mij wel een soort van semi gesloten. Dat zit hier. Kan je lekker zitten om eten. Om te eten, te drinken, om even te relaxen. Je hebt ook het terras buiten, daar lopen we straks ook nog even langs. Maar hier kan je dus lekker tafelen. Dan is er nog één kant die we op kunnen, richting de A-vleugel. Dan lopen we langs de pingpongtafel, echt door een van de hotspots. En dan komen we uit bij de kantine en die gaan we showen. Maar dan gaan we wel even een trapje omhoog. We zijn dus één roltrap even omhoog gegaan, want dan kan je natuurlijk onze prachtige kantine veel beter aanschouwen. En dan zie je daar de kantine waar je ook gewoon eten en drinken kan halen en snacks. En hier kan je gewoon zitten, werkplekken, maar ook relaxplekken. En daarachter kan je naar buiten, maar daar komen we straks ook nog. We gaan nu even het studiecentrum laten zien, want dat zit ongeveer op dezelfde verdieping. Hier heb je dus het studiecentrum, computers, boeken, alle boekenkassen staan daar met boeken die je kan lenen, je kan hier werken. Echt van alles. Ook gewoon in stilte. We zijn nu bijna bij de POG. Je kan er op twee manieren komen. De roltrappen doorpakken omhoog en dan de laatste trap pakken. Maar je kan ook doorlopen langs de kantine en de lift pakken bij de C-vleugel. Want we zijn in de C4. In de POG. Een enorme leuke pingpongtafel waar de wedstrijdjes worden gedaan. Ook tussen de docenten en het team. Maar je hebt hier ook tafels om te zitten. We studeren hier wel eens. Je kan hier ook vergaderen, bijvoorbeeld toe. Je kan hier lekker zitten, werken. Sta-zitbureaus met fietsen. En hier zitten alle docenten en werknemers. Team A, team B. Dus hier kan je iedereen vinden. En is gewoon eigenlijk een beetje de hotspot van TP. Vanuit deze fantastische POG-ruimte op C4 gaan we weer de lift terugpakken naar beneden en dan komen we uit bij de kantine.
Nou, we hebben de draaideur naar buiten genomen bij de kantine. Kom je meteen bij het terras van de saloon, waar ik net, wat ik net zei. En we willen nu graag jullie meenemen naar waar we naartoe gaan verhuizen in 2021. En dat klinkt misschien heel groot, maar je gaat zien dat dat heel erg meevalt. We gaan naar de Laan van Scheut 10. Nou, we zijn dus eigenlijk gewoon heel simpelweg langs de fietsenstalling gelopen, achter de kantine zeg maar. En dan komen we hier bij de Laan van Scheut 10. We gaan hier even kort naar binnen om te zien hoe dat gebouw er even simpelweg uitziet. Maar het is nog gewoon niet helemaal bekend welke lokalen we precies krijgen. Daar zijn we volop bezig, is achter de schermen allemaal aan de gang en zijn we allemaal aan het ontwerpen en regelen. Dus het wordt heel tof. En dan krijg je nu even een korte rondleiding door hoe het gebouw er nu uitziet. Mondkapjes erop, hè Bram? Hey. Ja, en dan komen we hier binnen in eigenlijk ook een soort hoofdingang. Heel leuk om te weten is, we staan hier midden in het hart eigenlijk van het gebouw. En dan zie je hier achter The Brew, een koffietentje waar je heerlijke koffie kan halen en ook lekkere dingen kan halen. En dan gaan we straks deze kant op lopen en dan lopen we langs de kantine en gaan we naar echt een hele toffe ruimte toe. Nou, we kunnen even naar binnen kijken. Dit is dus het auditorium. Kijk, daar staat Bram al achter de microfoon. Neuronen. Hier worden voorlichtingen gegeven. Hier zit een groot scherm. Dus hier heb je hoorcolleges, voorlichtingen. Bedenk het allemaal maar. Echt een hele toffe zaal, dus het auditorium. Terug bij de ingang in de grote open ruime zaal bij de Brew, had ik verteld. We weten natuurlijk, zoals ik net al zei, nog niet precies waar alles komt. Hierboven heb je nog heel veel lokalen en ruimtes. Maar ja, we hebben jullie hopelijk een beetje een goed inkijkje kunnen geven in waar de hal nou zit, waar wij zitten, hoe het er allemaal uitziet. En we hopen je snel weer te kunnen zien op deze prachtige locatie. Toch Bram? Zeker, we hebben er zin in. Doeg! Doei!